Welkom bij deze klankschaalmeditatie. Mijn naam is Iwan Boersma en ik ben klankschaaltrainer en oprichter van het Klankschaalexpertisecentrum. Laten we deze meditatie beginnen. Zoek een plek waar je niet verstoord kunt worden door anderen en ga er makkelijk bij zitten of liggen. Sluit je ogen en kom met aandacht bij jezelf. En bedank jezelf dat je dit moment voor jezelf neemt. Dit is een moment van rust, helemaal voor jou alleen. En als je hoofd nog vol zit, laat gedachten gaan. Simpel op de stroom van een uitademing. En blijf met je aandacht bij je ademhaling. Voel de lucht die je inademt langs je neus, je longen en je buik. Met elke inademing adem je nieuwe energie in. En adem ontspannen, heel losjes in en uit. Voel hoe je buik wat uitzet met elke inademing. Met elke inademing neem je wat meer ruimte in. Je geeft jezelf letterlijk meer lucht en meer ruimte om te leven. En leg nu je beide handen laag op je buik. En adem nu bewust ietsje dieper in. Alsof je de adem verzamelt onderin je buik. Onder je handen. De adem diep in je buik
helpt je te ontspannen. Ga nu in vogelvlucht mee naar Frankrijk, de Provence. Naar een decor van hoge bergen en strak blauwe lucht. En diep paarse velden. Waar de lavendel eeuwig bloeit. En jij zit daar in een veld tussen de lavendel en klaprozen. Zit daar in een zacht zonnetje en je voelt de warmte ervan in je gezicht en op je huid. Je kijkt voor je uit. En een zachte golving trekt door het veld. Lavendel en klaprozen wuiven in de wind. Aangenaam strelend briesje voert de geur van lavendel met zich mee. Laat deze geur je omhullen en laat die geur door je aura gaan. Zo zuiver je jouw aura, jouw persoonlijke energieveld. Adem door je neus de geur van lavendel. En voel hoe de geur je ontspant. Voelt je helemaal thuis en ontspannen op deze plek. Ontspannen is een vorm van overgave. Overgave aan de zwaartekracht. Overgave lijkt soms een hele opgave, maar we kunnen elk moment ontspannen, hier en nu. Overgave gaat over geven. Alles wat jij te bieden hebt. Overgave
gaat ook over jouw gaven, jouw talenten en wat jij te geven hebt is waardevol. En leg nu je linkerhand op je hart om de energie van je hart te voelen. En stel je voor dat de energie van je hart via je rechterarm en hand naar buiten stroomt. Voel hoe het is als je leeft en geeft vanuit je hart. Welke gaven zou jij de wereld willen geven? Dromen heb je? En wie zou je blij maken? Welke voldoening zou het je geven? Wat je geeft hoeft nooit ingewikkeld te zijn. Je kunt een simpel woord geven, of een compliment, een glimlach, of een moment van oprechte aandacht. Het kan zoveel waarde hebben voor mensen. Het kan zoveel vreugde brengen. Denk groot over jezelf. En denk vooral met liefde over jezelf. De wereld wacht op jou. Breng de melodie van je hart naar buiten. En je zult omringd zijn met vreugdevolle klanken.